je sjoggen daar al die lekker spul. Juf Sylvana en ik, kom haar ze mee. Bern van basisschool De Wiksel in Houtigenhagen vierden tijdens 15 december alvast het Christfeest op scholen. Vanwege de nieuwe coronamaatregels moet de school de dwarren van basis afsluiten. De dwarren bleven voor eerst rond 18 januari sticht en daardoor is het 10 juli de laatste dag voor de Christvakantie. We wilden bij toch nog graag een leuk Christfeestje aan. We zien we dit vrede in. En nu zijn we, wist wat, doen we het op tientje. Dus we eerst snel, lesje meidje, gauw naar de winkel in Drachten. Smoren er ook vanzelfs. Meestal al je hartstikke gek in de hollen. En je doet dan ook naar mij. Maar we gaan gauw eens karken vol smeten met spul. En bij dit resultaat, broodjes, zoekenballen, kristallen, alles zien we. Hoewel er wel aandacht om Christkonken wordt op de scholen, rint de Christviering oors dan de leerkrachten in de eerste instantie in de holle hien. We zoeken eerst nog Christstukjes meid, maar dat doen we net meer. Maar we gaan wel mooie Christknutselen en natuurlijk mooie vallezen. De band mocht een wat meenemen. We doen nog lekker spultjes vermidden. Dus bezieken we gewoon om een goede vakantie in te letten. Dat ze het idee hebben van, het is Christfeest. Net alleen nog de leerkrachten balen van de hele lockdown, want ook onder de basisscholen Bern wie de teleurstelling duidelijk onwijzig. Groep 1 en 2 was iets van, geven we dicht. Maar in de boppenbouw in echt zoiets, juist dat toen de groepsleerkrachter vertelde, Win Momperi kwam met de hollesa op de tafel van, al wet dicht. Voor de band begint officieel de Christvakantie aan het eind van deze weken. Maar de leerkrachten hebben de komende dagen en in de vakantie nog een soort te dwaan om alles in goede baan te leiden, zodat de band ook na de Christvakantie rekenen kunnen op goed onderwijs. Maar dat wel vanuit de huis en online. Toch wel een beetje van, hoe maken we dat al hier dwaan? Want vanmiddag gaan we om de tafel, morgen, want jij maar dingen kleermeidje. En oors ga je vakantie en dan weet je, 3 januari of 4 januari showen we de band weg. En nu show wat net. En let eerlijk wezen, daarvoor ben je in het onderwijs. Om alle dagen stionken de best van de band te doen. En gewoon hun oor te zien. Want daar leidt de kracht van het onderwijs. Alle landen gaan de lichtjes branden. Klink, klokjes, klink.